Zeker weer naar blote wijven lopen. Nee, nee, ik ga vandaag even de voetbalploeg invullen. Godverdomme, nou, daar word je ook krankjoren van, hoor. Oude zeikert. Het is niet te geloven met die vent. Ja, maar daar zal ik gestoord van je gaan, van je oude pleuris, waar? Fout je man nou eens een keertje. Nog een tijd om dat ding in te vullen, achterlijk, hè? Ja. Zeg nou je man nou een keer. Ja, zo maar nou word je geestelijk gestoord van je. Ja. Zo. Ook alweer gebeurd. ADO Den Haag. Nou, of ADO 4, Feyenoord 1. Wat zeg je nou? Joh, Feyenoord is toch veel beter, man? Nou, je hoort het toch. Ik zeg ADO Den Haag en zo, wat hebben we met Feyenoord te maken? Gewoon ADO Den Haag, dat is gewoon de wind gewoon. Nou, dat zijn een stelletje pakjes boter, joh, ja. Bij mij fijn, hoor, maar hoor. Ja, heb jij verstand van voetballen, joh? Ik heb altijd gehad, ik zit er ook naar te kijken. Je bent godverdomme, joh, ja. Ik zeg, ADO, ja, maar met de kut Feyenoord. En zeggen ze zo, je bent godverdomme goed bij je verstand. Nee. ADO Den Haag, iemand die speelt thuis. Nou, heb Feyenoord dan ook van gewonnen? Je bent godverdomme die grootbaan. Dan zit je bemoeien met je eigen tegenzootje. Want je kent er helemaal niks van. Oh, dankjewel hoor, meneer. Ja, daar een natte scheur. Zeg, ga maar lekker vreten koken en houd je pestpleuriskop. Want ik word er nou ziek van. Zeg, je denkt dat je alles beter weet en zo. Hè? Terwijl je beter weet. Ja, heb ik niet eens. Ik heb gisteren op de teletekker gezien dat ADO bovenal staat. Zeg, zal ik het even laten zien? Ja, hier. Kijk, staat nummer 1. Kijk wie staat hier. Nummer 1. ADO. Lekker belangrijk. Nou, dat is wel lekker belangrijk. Je ziet dat ik gelijk heb, hè. Weet je, je hebt helemaal geen verstand gehad van voetbal. Je ziet dat ik gelijk heb en hou ik even je muil. Zeg, want ik weet het allemaal weer. Je geeft nooit iemand gelijk, want ik heb er gelijk. Ja, je bekijkt het. Feyenoord is toch het beste. Nou, daar hebben we het niet over. Jongen. Hij kan lekker naar de klote lopen met zijn pleuris voetballen. Jongen, het is niet te geloven met zo'n vent. Ik zie Excelsior niet staan. Ja, maar nou. Wacht je maar, houd je maar al even, yes, je ziet dat ik aan het zoeken ben. Ja, maar dan gaan we pestpleuren zoeken van jou altijd 1000 keer, godverdomme weer. Ja? Maar nou. Ja. Excelsior speelt in de eerste divisie. Wat weet jij er nog godverdomme van? En daar blijven ze voorlopig lekker in. Hé, wat Tini? Ik zeg, hoor je wel. Met klikklauwen naar die pestplut uit mijn muil. Vandaag een zeik van je, vuile vieze. Oh, de pestpop. Ja, dan moet je in je kop nemen, vuile vieze. Godverdomme, ze zag een reinige pestpleuris leien. Ik word er geestelijk gestoord van, vuile leren leien. Ik word elke keer naar de tandarts zeggen dat mijn tandarts uit mijn muil valt. Kijk het maar. Ja, begrijp jij ook. Godverdomme, lekker naar je eiland.